En dat had te krijgen met die staking. Dit worden een koers van 15 dagen. De stakingsdagen waren net uitbetellen, maar als onbetellen verlof onmelden terug het bedrijf. Bij onbetellen verlof tellen zulke dagen bij een WW-uitkering wel mooi. Maar het UWV zei nou dat staken geen onbetellen verlof is. En dus kwatting op de uitkering. Nou, het gaat iets principe om tussen 25 euro tot 150 euro per maand bruto, per 4 weken bruto. En dat is een hoop geld. Oer 38 maand. Doet je dat jaren en doet je dat terugkrijgen? Wat gebeurt er dan? Nou, dan gaat de skoktrainer dan steeds van, nou, dat kent toch net in dit land. Vakboen CNV vocht de zaak om bij de rechter in Ljouwert. Die dwaarde geen uitspraak te dwaan. En dus kwam de Youth in Greens 3 rechters aan te pas. In dit geval spelen er internationale aspecten. In dat soort zaken pleegt de rechtbank meerdere rechters te gebruiken om er eens goed naar te kunnen kijken. Om ook eventueel een principiële uitspraak te kunnen doen. CNV en FNV vochten de beslissing met corona, maar komen apart voor de rechter. Beiden vinden dat het stakingsrecht terug deze kwatting belemmeren wordt. Waar ze zich nu ook mee geconfronteerd zien, is dat ze na de staking, nu ze werkloos geworden zijn, gedurende vele maanden, 38 maanden, een lagere WW-uitkering krijgen door die staking. Nou, dan kun je je voorstellen dat je als werknemer een volgende keer denkt, ja, moet ik wel gaan staken als dat ertoe kan leiden dat ik 3 jaar lang een lagere uitkering ga krijgen. En dus belemmerd worden in hun vrijheid en mogelijkheid om gebruik te maken van het collectief actierecht. Een protte juridische taal van de moon, maar voor het ex-personeel van Prins hield eens maar één ding: geruchtigheid. Je wordt in feite gestraft omdat je eigenlijk probeert je werk te houden en dat je eigenlijk correct is omwerken, maar eigenlijk geen beloning gaan maken omdat we er vervochten hier. Vertegenwoordigers van het UWV willen net voor de camera reageren, maar ze het wel sneu te vinden voor de mensen. Ze binnen likwijls boenen onder de wet. Of de rechters der ik zou denken, wordt binnen nou en 6 weken duidelijk.